hoog. Hier zijn 2 konijnen gebracht. Die, de collega hiervan die heeft ze gevonden op een pietenplaats. In een doosje met een tekst erbij op. En gewoon achtergelaten. En nou blijkt in Anjem precies hetzelfde gebeurd te zijn. Ook een dier gedumpt. Alleen het doosje was zo doorweekt dat de dieren ontsnapt zijn. Maar ook gewoon met een tekst erop geschreven. Ook gewoon op dezelfde manier vastgeplakt. Dus ja, gewoon moedwillig achtergelaten. Ik zeg altijd, neem gewoon contact op met een dierenambulance of met een opvang van jongens, wat kunnen we als je echt van je dieren af wil. Maar het zomaar dumpen van dieren, nee, hoort niet zo. Het binnen net alleen deze knien die dumpt waren. Het gebeurt dit hier volle vaker als oorjaren dat besten achterlaten worden. Het is dit jaar gewoon veel extremer dan anders. Dus niet alleen de vakanties, maar gewoon het hele jaar erg door. Dus en dat maakt er wel veel zorgen over. Je hoort veel kittens natuurlijk die gedumpt worden, hanen, kippen, in dit geval konijnen. Je hoort cavia's die gedumpt worden. Bikers for Animals in Groningen en die had gisteren ook op dezelfde manier van dumping van konijnen. Dus ja, het gebeurt overal. Maar ja, in dit geval zijn er 2 hier dicht bij elkaar, zowel Anjem als E, waar dezelfde tekst met stift opgeschreven is, dezelfde doosjesplakband. Dus dat je zegt, ja, dit is echt dezelfde persoon geweest.